Cadeaus van mijn eigen kinderen. Deze van de straatkinderen. Deze van de soldaten. Slaat dat van een kerst in. Is het dalvreden? Ja en nee. Kijk. Mijn vader komt samen met zijn vrienden deze stal met het kind Jezus toen hij net geboren was. Jezus is een koning. Hij is het kind van de vrede. Hij laat ons zien hoe wij vrede kunnen maken. Maar wij kunnen zelf ook vrede maken met de rijke kinderen, de straatkinderen, de soldaatkinderen, met iedereen. En hoe weet jij het allemaal? Van een vader